Holland la lesos. Somebody, you didn't put the seatbelt on. Yeah, he didn't find it. Okay. I will sit. Asan bizin de chef. Asan chef. The lezzeti. Çaştı. Kur'an'ı kaçırdın. 나물랭이 상물 넣으시고 되게 감사라. 떼라. 떼라 어서 거리래 된다. 산주 대링 아주 대라 헐렌라 레레. 가지니 안도 외견 저거 가진대. 산주 저거 가지고. 칼나 대보기니 많이 헐렌다. 나물랭이 상물 넣어 안 된다. 년도 된대시대. 된다. 어서 드림믹스기 암스테르담 빈자람래. 안들이 헐렌 기킹 데이스. 아니. 나만 상물로 just welcome back to my channel. 아니 Ringa Sanju dira Amsterdam la le pinja la pinja puchuma de ora ai nga zo mixe ge tenda Sanju de la zo Holland ge king de la sa ke beni mo andela shimu chi yore la sa chuburo che kibulo sare anda sta le nama sa samalo ni ba sre mixe kha shela na king de la ra thomsa du sama shung la che te mare la sa su ge nang ni chala khari ten de la den ma thom shu ai ne thom la thi ko samalo Holland gebe ni mola ani thomsa khawat nende resas to so khawat ne khari songne de resa thomsa la text ro da haku che mulo ra mena de jaga gi chola pi da roti da ra mena de fresh chola pi do Ela, ze hou echt van knussel. Ja, leuk. Heel leuk. Woont u in de Bijlmer? Nee, we komen uit België. België? Oké. Wat leuk dat u hier bent. Ja, we komen alleen voor vandaag, voor Koningsdag. Oh, echt? Oh, leuk. 신기하 보다니서 저기 쪽지 나는 마탱에 저자 습시스탄스랑 아주 디스데덴 봐. 다들 뭐 미디스 노도 얘네 미슈 망고야. 미 망전다야 타르김도. 이마 디스통바르샤. 칼리. 시트론. 말아 디스라. No. 저. Tatar. 도시낭. 닌 좀 쓰다 대라이도. Tela ning jire system. Ye bu ni mora, tere mi sama full smelly resha, no ma anga. There, cheers. Oh, that's the rest of the life. Oh, jangan the central address. Amsterdam Central Station. Miss you, Mahmoud. Ani manzo, masih masih sarang deresa. Alengi so Amsterdam pinggir nande. Jadi sarang degi sarang ismi, sabe sarang mingla. Denal mesemo da hindi ge shunga mo baba di da khari ne changma do namazo de Amsterdam Central ma gola do da namazo yam phebe ge shala da de chen de na ne phebe sa phebe ya do che kechimbre sam ge do ne bomo baba di stung ge las kare omaji Hajasa. Oh, salam. Ye ko mama milk tea la. Baba di milk tea. Mana? Chule da. Chunaze. Chunchu. Wow.
So, so today, chiwa tanga doye midinjila. Anye pomo chiwa tanga re. So, are you ready? Yeah. Okay. I'm ready. You're ready. So, no. Hozo udro de chela sabsu de mata. So, mi ele de tang ra. Mi de sule le aku jasa le samsam de. So, yeah. Inda. Excuse me, do you speak English. This is Good question. What is that? So actually you guys wear orange on King's Day. What's behind the reason? what is the reason behind you wearing the orange color? Oh, actually, I just want to follow another people. Okay. But the last night, Yeah? I a little bit like read about the history. Okay. Like that. So now, This is a celebration from the king of William. Yeah. Okay. The reason is like, I want to celebrate too. Yeah. And when I use this color, it's like spiritful. You know? Okay. So where are you guys from? We're from Indonesia. Yeah. Indonesia. Okay. You are living in Netherlands? Yeah, Yeah. Okay. But we just now here. We just come here. Okay. Like maybe 5 months, 6 months. 5 months. Okay. So thank you for answer. Hello. Ja, en moet even een heel stukje zitten. Wij komen wij vinden Amsterdam niet zo. Kijk, het is gewoon de hoofdstad, cultureel. Hier is iedereen natuurlijk. Koningsdag sowieso. Wait. Aja. So English. English. Do you want me to speak? Yeah. No. Can I ask you a quick question? Do you guys Suta. wear orange at the King's Day? What's behind the reason? Oh, I don't know. Because our national color of Poland is like orange. We've got the red, white, and blue flag, and then it's like the lion is like our symbol. It's just orange. Where are you from? Nederland. Here. Yeah, Okay. Rotterdam. The Netherlands, of course, Okay. of course. So Netherlands ke jada. Okay, she will speak Netherlands. Oké, dus jullie dragen eigenlijk oranje, Ja. maar jullie vlag is rood, blauw en wit. Ja. En ik wil daar weten waarom jullie eigenlijk oranje dragen. Vanwege de leeuw in onze vlag. Goeie vraag. De leeuw, omdat kijk, je hebt Nederland en je hebt Holland. Nou, Holland is de zuidelijkste kant van Nederland. Als je bij een voetbalspel gaat, dan roep je hup Holland hup. En daarvoor komt dus het oranje deel. Want we willen een beetje anders zijn. Je wilt een beetje anders zijn dan van de Nederlandse vlag. En als je rood en blauw mixt met wit, krijg je een beetje oranje. Dus daarom is het hup oranje en hup Holland hup. Yes. Ja. Ja, toch? Thank you. Je spreekt zo goed. Ze is uit België. Ja, ze komen alleen voor een dag speciaal Kingsdag. Koningsdag. Koningsdag. En dan... Heel leuk. Leuker dan wel. Spreek je Nederlands? Zeker. Oké, mag ik jou een heel snelle vraag stellen? Ja. Jullie dragen eigenlijk oranje op Koningsdag. Wat is eigenlijk de reden? Geen idee eigenlijk. Volgens mij, je hebt een vlag voor Koningsdag en daarboven loopt de wimpel, die is oranje. Denk ik. Voor mij is dat altijd de kleur ervan. Voor de rest weet ik het niet eigenlijk. Oké. Ja. Ja, dank Ja. u. Hoe voelen jullie zich bij deze Koningsdag? Ja, wel leuk eigenlijk. Altijd goeie, ja. Het is een feestje toch? Altijd, ja. Ik kom uit België. Oh, daar heb je geen Koningsdag. Nee, nou, Nee. ik ben gewoon hier speciaal voor Koningsdag. Nou, leuk. Hoe vind jij het? Heel leuk. Ja. België is toch wel een beetje saai. vind ik. Ja. Ja. Je weet soms feesten. Ja. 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 Hier is meer feesten. Ja, dat is sowieso. Altijd leuk. Dank u wel. Dit is eigenlijk lief.
일단 내리만 오네 Nee, dan moet ik iets anders. 가슴대야 망했어 사람 망했어 노노노노 망해 심도고도 내 nimbu 취취도 아마 가서 세배 참마더라도 와 어디라 하고 Oké, nga go. Nyambari. 야 님바 집어라 Ja, nyambari. 야 고쳐달라 올라 Ga dit zelf. Zeg hij iets vragen aan jullie hinda ja hinda voor jou Voor jou. ja voor vragen Oké, dus eigenlijk dragen jullie oranje wanneer de Koningdag is. Wat is eigenlijk de reden dat jullie oranje dragen? Wat is de reden dat we oranje dragen? Ja, dat is een hele goede vraag. ja Dat weet ik ook niet om eerlijk te zijn. Waarom dragen we oranje? In Nederland volgens mij staat voor oranje. Het is een oranje leeuw. Wat is de Nederlandse? Oh Dat is een oranje leeuw, ja. Dus daarom denk ik dat iedereen oranje draagt. kinds zo gaan dit dan Gezellig, het is leuk. Ja, veel mensen, druk. Ik ben uit België en ik vind ook Amsterdam leuker dan België. Ja, vind je het leuker? Ik wil jullie niet horen, hè? ja en Nee, ze zouden zelf vullen, jullie moeten het zelf laten doen. Maar er is nog eentje volgens mij. We hadden 4 toch? Dus dan mag zij die andere zelf doen. shadow de rose citron de Buddha Chicta changor jela mangche da singa liu. Parejo. Nitta diyor yani George Parejo. Okay, put us get do me. Kom maar, hoe laat je in Only this side or this side? 네, 라고야지 기나도 가가. Maar heb je niet zien 네, 이제 실로. I have a timer. You want to see the timer or your friend? When your feet is off the ground, then it's go. Oh. Okay, people, we have a challenger. You can start. 친구야 가. No, of course not. Then you lose. Cannot touch the tree. 가만 지금. Do like this, okay? Good. 가만히 있으면. 가만히 지금. Give it up. Go ahead. You can do that. You can do this. Keep holding. You can do this. You can do this. €15. Keep it up. You get €100. Oh, shit. 가만히. It's a game. Yeah. Now you can return 50.
因为正在开个新剧场。哦，好的，